We zien niet Ik heb in. me gestold. Hallo. Hier is het echt te doen. Ik ben down. Meer zeg ik niet. Laat je me neerknallen, zei hij. Is leuk, zei hij. Ja, dan heb jij het nu zo hard kapot, hè. Laat me niet achter. Chris. Chris. Oh, je loopt nog echt weg. Ik kom nog wel raden, Jan. Ik heb mijn shield aan. Ik moet het mezelf doen. Oh, Ik heb hem niet. toch niet. Toch niet. En het is gone. Oh, wat slecht. Yo, ik kom weer terug naar binnen, man. Dat rook is niet goed voor mij. Terende longen. Het is de stoflongen van. Nee, kutkloker! Fuck jou, man! Ik ga door. Dit is geniaal. Je gaat er allemaal door de crap. Alleen Tim nog. Nee. Schiet hij allemaal door zo'n riegeltje. Bram weet gewoon door de dinges. Door de kloten met half helft. Oh, man, ik had er full health, man. Op zijn mensen doet de boren nog. Ja, daar ben ik ook hartstikke blij mee, want die ken ik echt niet meer De aan. AP is wel experience. Of ja, reputation. Hoe lang duurt dat nog dan? Ik kan het niet lezen. 1 minuut of zo. Achter hem. Kijk aan een fijn zitten, joh. Ja. Ik blijf hier even. Kijk wie veel. Kijk de achterin naar binnen klimmen. Waar zit het toch? Jongens, Hij schiet toch wel? Hij schiet alleen niet. Oh, oh, lekker. Hm? Delay 2, 1. Nee, Ja, dan betekent dat je hostages neergeschoten, dus dat is extra oh! ja, Kijk, dat was de bol. recht voor ik. Links, Recht voor take the je. gold! Tim, Ja, ik zie dat. probeer het. Maar ja, Ik zie het, ja. drop me. Kan Ik kan nu allemaal niet wachten. Je goed zit een shield. Kijk goed zit een shield. Ik kan niet lopen! Ik zie dat ook lopen. Je kan allemaal niet zitten. Dit zet ik naar de klem. Dit zet ik goed klem. Kijk hem daar zitten, joh. Dit is echt de pro-plaats. Links. Tot het einde. Check die Daar zit er een shield, auto G. G links. En dan dat kon ik nog terugkijken op de stream. Wel dan, ik kon Tim zijn gezicht zien. Ik heb me voor 10 seconden of zo. Snel. Oké, Nee, dat kan niet voor 10 seconden. Dat is al voorbij. Ik heb me voor 10 seconden of zo. Snel. Oh, laden. Oh shit, is wel voorbij. Maar Oh, ik zal het straks, ik kan het je straks zien. Ja.